Ja. Hey, Steven. Vriend, graag. Het is iets te zwaar dit. Ja, alsjeblieft. Pak jij de tas, heb ik de tas. Oké. Kom erin. Ja. Kom erin. Dankjewel. Ik vind het wel een beetje spannend. Ja, we gaan eten. Met 3 gasten. En bijzondere gasten. Ja, die we zeer bijzonder. Die we hebben gevraagd om ons, om ons een beetje op te tillen eigenlijk. Wat? Ja, er gebeurt ook zo'n hoop in de wereld. Ook vandaag weer, als je dan ziet wat voor stroom aan sombere berichten op ons afkomt en zo. En dan denk ik, wat moet je daar nou mee? Laat ik me daardoor bepalen? Sluit ik me er helemaal voor af? Laat ik het binnenkomen? Doe ik er wat mee? Kan ik er wat mee? Soms denk ik, het is toch allemaal maar een druppel op een gloeiende plaat. Dus een beetje machteloos en moedeloos. Ja, dat klopt. Maar er gebeurt natuurlijk veel meer moois dan wij zien. Ja, dat klopt. En het gaat ook dus wel, en daarom ook dit leuke etentje wat we gaan doen, om dat zichtbaar te maken. Voor mezelf. Ja, van die praktische goedheid die mensen aan elkaar bewijzen. Ja. Die stille goedheid die overal is. Nou. En weet je dat ik dit idee eigenlijk al 3 jaar lang heb? Ja, dat weet ik. En er zijn steeds redenen waarom ik het niet doe. En het is zo simpel. Je koopt wat spulletjes, je nodigt mensen uit, je gaat aan tafel zitten en je gaat elkaar inspireren met bijzondere verhalen. Klein geluk. Nou, heb jij wat een goeie van jou. Dat is geen toeval. Vind je het goed als jij alvast begint, dan steek ik de haard aan? Ja, dat is goed. Maak het alvast een beetje gezellig. Ik heb wat groenten voor erbij. Fijn, doe maar. Hier is de volgens mij is het wel. Ja, weet je? Het is ook wel veel groente. Ja, maar het is niet alleen voor ons tweeën. Nee, dit, dat is hè? waar. We hebben 3 gasten zometeen. Ja. We hebben Frank, nou, Sander. Sander, ja. En de derde is? Lenneke. Ik verheug me er erg op. Ja. Maar nog niet komen, want het eten... Ik wou net zeggen, ik keek al naar de deur. Ik denk, ze komen toch nog niet. We hebben nog genoeg te doen. We moeten ook nog de tafel even een beetje leuk. Ja, dat is wel leuk. Een beetje sfeer scheppen, ook aan tafel. Ja. Kijk, als je jong bent, roep je allemaal wel een keertje van donor. Dat vind ik prima. Ik wil best wel een keertje donor zijn. Niet verwachten dat het ooit een keer daadwerkelijk aan je niet gevraagd wordt, maar dat het op je pad komt. Het geeft me sowieso een heel goed gevoel dat we dit doen. Ogenschijnlijk klein, maar voor een ander die zo'n kaart krijgt misschien heel groot. Wat me eigenlijk wel trof, dat was gewoon mensen die dan echt vragen, hoe is het nou met je? Hoe gaat het nou met je? En ja, wat me dan het meest raakt is dat ze dan ook echt het willen weten. En dat doet heel goed. Het bijzondere vind ik ook van deze 3 mensen, dat denk ik. Kijk, je kunt nu niet de hele wereld dragen of veranderen, maar deze mensen hebben wel op hun eigen plek in het leven zijn ze bezig geweest om te doen wat ze kunnen doen. Ja, en daar gaat het voor mij zo om. En dat is, het zijn geen wereldschokkende dingen die we verwachten van onszelf. Ook niet zouden moeten verwachten van onszelf. Maar juist die kleine mooie liefde, daden die je kan doen voor je medemens of voor de omgeving waar je bent. Ja. Het kan wel. En dat is toch feestje? Ah, Frank. Hallo. Goed je te zien, man. Fijn dat je er bent. Ja. Kom binnen. Dank je voor de uitnodiging. De kachel brandt. Mooi, het is koud buiten. Ja. Ja, je bent er. Steven, hallo. Nou, heb je een beetje trek? Ja, zeker. Kom erin. Ik kom erin, ja. Hoi. Deze is voor jou, Sander. Ja, dank je. Alsjeblieft. Welkom. Ontzettend leuk dat jullie er zijn. Ja. En zullen we een toast uitbrengen? Zo. Op licht. Proost. Ja. Ga lekker zitten, jongens. Als je wilt, tenminste. Zeker. Precies. Ja. Een jaar of 2 geleden bedacht ik mezelf van oké, die donkere dagen voor de kerst,
Natuurlijk, dan ligt de nadruk heel erg op eigenlijk wat wij nu aan het doen zijn. Hè? De samenhorigheid en gezellig en warmte. Maar ook de andere kant wordt zo zichtbaar. Dus hoeveel mensen er niet zijn die volledig alleen ergens op een kamertje zitten. Ja, toen ben ik eigenlijk begonnen met een groepje vrijwilligers om kerstkaarten te schrijven. Vorig jaar hebben we er 500 geschreven. Het is omdat ik er echt het idee van heb van oké, hiermee doen we iets. En hier is het zo lekker tastbaar. Ja. Dat is, vind ik fijn. Ja, dat kan ik me voorstellen. Krijg je dan ook wel eens reacties terug van ouderen? Het gaat er niet om hoeveel reacties we krijgen. Het is, je geeft iets. Het gaat om dat moment van aandacht. Het moment dat iemand misschien op de vensterbank zo'n kaart neer kan zetten. En kan denken, hé, daar heeft iemand aan mij gedacht. Ja. Op welk moment in jouw leven had je het gevoel, ik moet iets doen? Ik denk dat dat wel een proces in mij is geweest. Dat ik me langzaam maar zeker eigenlijk minder op mezelf ben gaan richten. En kerst, ik ben een onwijze kerstgek. Want dat is voor mij echt the most wonderful time of the year, zeg maar. Dan komt altijd heel veel liefde in mij omhoog met kerst. Ik wil ook graag, ik vind het veel leuker om 10 cadeaus aan iemand anders te geven dan om er 10 te ontvangen. Ja. En ja, in combinatie met dat apostolisch genootschap waar je toch wekelijks stilstaat bij wat kun je nou doen in de wereld, hè, om een liefdevol mens te zijn en ook om van waarde te zijn voor anderen. Was dit voor mij concreet. Ik denk dat dat het is. Was er iets in je leven waardoor dit omsloeg, waardoor dit ontstond? Ik werk al wat jaartjes voor de politie. Heb ik natuurlijk de andere kant gezien, hè, van hoe het in de maatschappij eraan toe gaat. Yeah. En zelf ook verbittering gekend. En op enig moment is dat in mijn leven wel... ben ik tot een punt gekomen waarin die verbittering... waarin mijn lichaam zei van nu is het klaar. Sindsdien is er wel een transformatie in me geweest. In hoe ik in het leven wil staan. En wat ik voor anderen wil betekenen. En ja, als een kerstkaart daar iets aan bij kan dragen, dan doe ik dat graag. Ja, het brengt gewoon een hele bijzondere sfeer. Je schrijft dan aan iemand die je niet kent, toch? Nee, je weet niet wie hem gaat lezen. Hoe doe je dat dan? Liever jij of beste puntje, lezer. Oh ja. Net zei je, ik was dan niet meer zoveel bezig met mezelf, maar met anderen. Heeft dat ermee te maken? Dat door je liefde te richten op andere kaarten te sturen, dat je weer je eigen levensvreugde terugvindt? Die kerstkaarten, ik denk dat daar een uiting van is. Ja, van die verbondenheid met anderen. Ja. Dat je die verbondenheid voelt. Ja. En dat wanneer je daar dus iets aan doet, dat je dat een goed gevoel geeft. Dat je het idee hebt dat je de juiste aan het doen bent. Ja. Ik word gelijk aangestoken hoor. Ik denk, maar dat kunnen we in Amersfoort ook gaan doen. Ja. Ik heb notabene een verzorgingshuis achter ons huis. Dus dan, als je kaarten mee hebt genomen, dan had het wel kunnen. Ik heb kaarten bij, hè? Heb je kaarten bij je? Ja. Zullen we gewoon straks wat schrijven? Ja. Oh, dat is leuk. Ik vind het heel inspirerend hoor. Ik ook. Echt heel inspirerend. Wat ik heel mooi vind, want we hadden het erover, hè, Edwin, voor vanavond. Van, we nodigen mensen uit die mensen in het licht hebben gezet. Maar het is soms lastiger, is mijn ervaring, om het te ontvangen. Om te geven en anderen nabij te zijn. Dat geeft ook een goed gevoel. Maar daarom vonden we het leuk om jou ook uit te nodigen vanavond. Om te horen van, maar hoe is nou die andere kant? Van het krijgen. Ja. Want dat kan soms misschien wel oncomfortabel zijn en soms is het ook heel... Nee, dat klopt. Het is niet gelijk comfortabel, maar dat is wel gegroeid. Omdat ik ook zag dat mensen dat wel met plezier doen. Wat is jouw verhaal? Nou, 1,5 jaar geleden ruim heb ik een ski-ongeval gehad. En mijn schouder verbrijzeld. En toen kon ik dus even helemaal niets meer. En had ik wel zeker wat hulp nodig van anderen. En als ik terugdenk aan wat ik van mensen van begin af aan heb ontvangen, dat is eigenlijk zoveel. En dat zit hem in relatief kleine dingen.
Maar ik was in Frankrijk en het begon al in Frankrijk. Daar had ik een ski-ongeval. Maar dat er direct iemand aanbood uit onze vriendenkring met wie we waren. Maar die zei, ik rij jullie naar huis. Thuis mensen die direct reageren, ook al gewoon hun medeleven, vind ik ook al een goedheid. Dat ik denk, oh ja, gewoon wat erg voor je. En een zus die kipsoep komt maken, vers kipsoep, want ook dat was goed. Dus eigenlijk mensen die willen helpen, ongevraagd. En uiteindelijk moest ik ook wel hulp vragen. Maar zowel ongevraagd als gevraagd, ja, merk je gewoon dat mensen eigenlijk wel graag iets doen. En vond je dat meteen prettig of had je ook zoiets van, waar bemoeien jullie je allemaal mee? Nou, niet echt waar bemoeien jullie mee, maar het voelt wel heel, in beginsel voel je eigenlijk super kwetsbaar. En ook wel dat je denkt, ja, maar dat wil ik helemaal niet. Ik wil anderen niet tot last zijn. Die hebben genoeg te doen. En dus ik vond het helemaal niet makkelijk in het begin. Want ja, met het idee dat daar zitten anderen niet op te wachten dat ik om hulp vraag. En hoe is dat dan voor je? Dat je opeens niks of heel weinig zelf kan doen? Dat je zo afhankelijk bent? Ja. Hoe was dat? Hoe heb je dat ervaren? Gelijk die afhankelijkheid en vooral ook fysiek, ja, dat is echt niet fijn. Het feit dat je heel veel moet vragen, tot en met aankleden aan toe. Ja. En wat ik toch wel merk, dat is eigenlijk ook weer het mooie, dat ik merkte als ik het vraag, het was eigenlijk geen enkel probleem voor de ander. Ja. Sterker nog, ik weet nog, mijn jongste dochter, die werkte thuis, die kwam speciaal bij ons thuis werken. Ze zegt, dan kan ik jou een beetje helpen. En op een gegeven moment moest ik inderdaad echt wel, gewoon fysiek geholpen worden. Ja. Ik dacht, ja, ze is aan het werk, ze zit in een online meeting. En ja, ik voelde wel, ja, ze deed het graag. Ja. Als ik nog denk aan de kaartjes, ik ben wel slecht in kaarten sturen, maar ik ben zeker beter geworden in echt inderdaad ook aan anderen te vragen, hoe gaat het met je? Of kan ik iets voor je doen? Wat me eigenlijk heel erg wel trof, dat was gewoon mensen die dan echt vragen, hoe is het nou met je? Hoe gaat het nou met je? En ja, wat me dan het meest raakt is dat ze dan ook echt het willen weten. Ja. En dat doet heel goed. Wat is de grootste les die jij dan geleerd hebt in deze periode? Nou, dat die kleine dingen, ik ben ook geneigd om het kleiner te maken, maar het is eigenlijk heel groot. En dat die kleine dingen, die kan je zo makkelijk doen. Die deden mensen eigenlijk zo makkelijk voor mij. Dus de les is, hoe makkelijk is het om dat ook te doen? Om dat misschien nog wel wat meer te doen. Dus zo'n ervaring heeft jouw eigen houding eigenlijk ook wel veranderd ten opzichte van anderen? Ja, zeker. En ik vind het soms nog wel eens lastig als iemand iets ergs heeft meegemaakt. Dan denk ik, zit die ander daar wel op te wachten? Maar het heeft me veranderd dat ik nu veel sneller de telefoon pak. Veel sneller het wel vraag. En wetend dan ga ik wel van mezelf uit, maar dat de meeste mensen dat prettig vinden. Ja. Dus het heeft me in die zin wel veranderd. Ja. Ik denk, hoe makkelijk kan je eigenlijk een ander helpen? Ja, hè? Kost niks. Ja. Beetje tijd, maar niet eens heel veel hoeft dat te zijn. Ik heb het plan opgevat om, en ook uitgevoerd, 3 jaar geleden en 2 maanden inmiddels, om mijn nier te doneren aan mijn overbuurvrouw. Zo, en dat is natuurlijk een heel proces geweest, maar dat is uiteindelijk gedaan, gelukt en met succes. Nou, dat begon met een Facebook-oproep van mijn overbuurvrouw, waarvan we wel wisten dat ze ziek was, maar niet dat ze zo ziek was. En toen heb ik dus gezegd tegen haar, ik ben bereid om mijn nier uit te staan. En 9 september 2021 is mijn nier naar Haag gegaan. Want zo'n Facebook-oproep, dat doet ze dan. In de hoop dat er ergens in Nederland iemand is die zegt van nou, dat wil ik wel. En die woont waarschijnlijk aan de overkant. Ja, dat verwacht je gewoon niet. Sorry. En dat had wel impact. Ja. Wat maakte dat je zoiets kostbaars, zoiets bijzonders voor iemand aan de overkant van de weg wilde doen? Ik ken mezelf, stel dat ik het niet had gedaan, dat ik niet had gereageerd, dan wordt zij alleen maar zieker. Zij kan ik een donor vinden, misschien, dat weet je niet van tevoren. En dan ga ik denken van, als ik nou lef had gehad toen, was het nu veel beter geweest. Dan had ik er wat aan kunnen doen. Hoe is het met jou dat je dit hebt gedaan? Wat heeft het voor jezelf betekend? Los van wat het voor haar heeft betekend. Dat je iemand het leven redt. Dat je de kans hebt om het te doen. Ja.
Een heleboel mensen die krijgen die kans niet. Ik ben nooit bang geweest voor nee, dat was eigenlijk mijn vraag. Van, zijn er geen stemmen in je hoofd die zeggen, ja, maar wat nou als ik... Nee, familie wel, die vonden het niet allemaal even leuk, maar uiteindelijk begrepen ze het ook wel. Mijn oudste zoon die vond het geen goed idee. Die zei van, ik snap niet dat je het durft en is er niemand anders die kan helpen. En ik begreep zijn aarzeling ook wel. Ik heb ook gezegd, van als ik nu, want hij is 36, althans toen was hij 35, 34. Ik zeg maar, als ik nu in jouw schoenen zou staan, met 2 kleine kinderen, had ik het misschien ook niet gedaan. Ik zeg maar, als ik het nu kan doen, dan wil ik het nu doen. Want als ik zeg van, nou, ik wacht van ooit misschien dat mijn kinderen mij niet nodig hebben, dan zegt hij straks, ja maar u bent 75, je bent nou te oud. Dan is mijn kans verkeken. En dan komt bij, ik zie Hetty woont bij ons in de straat. Een van haar kinderen woont ook bij ons in de straat. Haar kleinkinderen wonen dus ook bij ons in de straat. Ja, en dan zie ik die kindjes lopen en denk ik van ja, ik kan dus voor zorgen dat hun oma weer een gezellige oma is. Waar ze wat mee kunnen doen. In plaats van dat ze ziek op bed ligt. Of erger. Ik vind het raakt me ontzettend, je verhaal. En het raakt me ook dat het jou raakt. Ja. Want dat je dit kan betekenen voor iemand anders, een ander mens, die in nood is op dat moment, een hele duidelijke nood heeft. En je kan dus dat voor een ander, je medemens, in dit geval je buurvrouw, betekenen. Ik vind het heel inspirerend en ook heel bemoedigend dat je dit dus kan doen. En dan heb jij en zij het geluk gehad dat het ook een match is, medisch gezien. Ja, zeker. Nou, dat moet dan altijd maar blijken, maar dat je dat kan doen, heel bijzonder. Het ziet er goed uit. Ik vind het ook wel een goedheid trouwens hoor, dat jullie dit voor ons hebben gedaan. Ja. Dat is echt... Kom maar. Zal ik hem erbij houden? Ja. Gaat helemaal goed. Ja, lekker man. Eilandvisjes. Heerlijk. Er is nog 1 gang. Ja. Maar die gang die doen we wel buiten straks met elkaar. Maar voordat we dat doen, volgens mij, Sander. Ja, ik maar gelijk de daad bij het woord te voegen. Ik zal zelf ook meedoen. Leuk. Wat heb je ingeschreven? Ik heb gezegd, lief mens. Ik wens u hele fijne dagen. En mocht u het leuk vinden, dan drinken we in het nieuwe jaar samen een kop koffie. Warme groet, Edwin de Wit met een mobiele nummer. Oh, kijk nou. Wat gaaf. Dit is leuk, jongens. Want moet je je voorstellen hoe donkerder het is in de wereld, hoe krachtiger dat ene kleine lichtje is. En we willen jullie ontzettend bedanken voor deze bijzondere avond. Dat jullie waren onze lichtjes. En wat jullie hebben gedeeld met ons, dat nemen we mee. En geniet nog even lekker van het taartje. Bedankt voor de uitnodiging, Edwin. Ik zal je nooit meer vergeten. Dit blijft voor altijd. Echt een hele mooie avond. Dus jullie ook bedankt.